Doetinchem. Per vloer, inspectie. Kijk, we zien de kamers doorboord. Dat is natuurlijk ook een perfecte opening voor vocht om naar boven te kruipen en de wand en de vloer te doen benatten. Ik zie ook al duidelijk dat die per eigenlijk weinig binding meer heeft met de fundatie. Dus eigenlijk gewoon los komt te staan. Zo, laten we het zo uitdrukken. Zo, voep. En dan kan het vocht daar mooi onder schieten. Daar net al een stukje afgebroken om te kijken hoe het eronder is. We zien netjes de ventilatie op orde, dus dat is gewoon goed. Hier zien we ook zijn werk doen, we zien daar van alles bewegen. Al rustig zo. Dat is mooi. Toch zien we hier wel wat vocht. De meneer woont nog niet in deze woning op dit moment. Het is nog steeds een... hij heeft het aangekocht. Maar hij was toch ook niet zeker over bepaalde zaken in de woning. Of ik dan even wou komen kijken naar de vloer met betrekking tot die pur. Je ziet toch inderdaad wel wat vocht erin zitten. Ik zeg, het valt allemaal nog mee hoor. Het kan veel erger. Wat wel kwalijk is, is... even kijken of ik het iets anders in kaart kan brengen. Wat je vooral ziet is dat dat vocht wat daar zit bijvoorbeeld. Kijk, zie je die druppies? Zo. Als het daar hangt, zal het meevallen met wat het kwalijk kan. Op het moment dat het hier zo langs dat het zich ophoopt en langs de fundatie. Kijk, hier wordt het ook wel wat erger. Getransporteerd wordt naar de zijkant van die wanden. En dan via die pur naar beneden druipt. En dan krijg je van die dingetjes. En hier. Gebad. Gaat daar vocht dus ook allemaal onder zitten. Zie je op een gegeven moment, kijk, zie je dat die pur gewoon vochtig is. Dan heb je eigenlijk een hele, eens kijken of ik het zo beter kan zien. En dan zie je eigenlijk dat die hele rand met fundatie, die pur, dat die eigenlijk de vocht in gaat zuigen. Ja, het is misschien lastig te zien allemaal. Zo in het donker, maar je ziet in ieder geval dat mijn vingers niet echt droog meer zijn. Nou, dat is echt niet wat je wilt met een isolatieproduct. Nogmaals, de meneer woont op dit moment niet in de woning. Dus we hebben ook een klein conflictgebied, hè? Dus het is nog niet groot genoeg. Laat ik zo zeggen, op het moment dat hij hier warmte boven gaat toevoegen... En alles gaat hier doorverwarmen. Uiteindelijk gaat die pur, die warmte die boven is gecreëerd, omdat hier een heel andere temperatuur is, gaat hij echt wel zijn weerslag vinden van boven naar beneden. En dan krijg je eigenlijk een heel ander gegeven in die kruipruimte. Zeker omdat die bodem ook nog van een heel andere temperatuur is. En als dit doet uitstralen, warmte doet uitstralen, en hier weer in een koudere luchtlaag komt, dan gaat hij ook weer afkoelen. En dan gaat hij juist de vocht, dan wordt dit het douwpunt. En dan gaat juist meer vochtproductie hier plaatsvinden. En zoals ik al zei, als het dan hier erger wordt, dus dit is eigenlijk in een nul situatie, nulpuntmeting, laat ik het zo zeggen. Kijk, als dan daar al vocht zit, dan wordt het alleen maar erger. Dat kun je eigenlijk wel stellen. Daar is het ook een mooie. Dan zie je toch duidelijk al die druppeltjes zitten. Je ziet toch helemaal daar. Ja, schimmeltjes en van alles gebeurt daar. Dus... Kijk, er is best veel vocht. En als er vocht hier onderin komt en hier dit laat allemaal los. Kijk dan... En dan krijg je dus een hele natte funderingsband die eigenlijk de vocht transporteert naar boven, aan je vloer afgeeft, als dit tenminste verzadigd is.
aan je vloer afgeeft en aan je wand af kan geven. En een duidelijk koude brug boven in de woning creëert. En dat is dus eigenlijk niet wat je wilt bereiken met goede vloerisolatie.